Het pannenkoekhuis in Vinwarden het een heel skoft leegstien, maar daar komt nog verandering in. Alinda Visser heeft een grootse plan met het gebouw en begint in januari haar eigen bannenopvang. Ik miste in Arne hier in de kinderopvang waar ik eigenlijk altijd werkte, miste ik op een gegeven moment een stukje wat ik heel graag in kinderopvang bij Romsjoen woe. En toen weer op een gegeven moment toch het steek dat we zijn van nou moeten we toch van mezelf beginnen. En toen kwam de lockdown in de corona. En toch eigenlijk eruit kwam dat ik hier langs rond bij dit gebouw. En ik zei van nou, als ik nog een keer een kinderopvang beginnen wil, dan is dit wel echt de locatie. En zo begon het erin. Mijn ouders die kennen de eigenaar van Science Safari. En mijn huidje gewoon van nou, hey, als het was, dan kunnen we een gesprek met een plaats zien. En oorlog later zien we dus met elkaar aan tafel. En wie moet zeggen, het zelf wegzitten van een kinderdagverblijf hier. Nou, en toen ging het baltje heel hut. Er moest nog wel wat gebeuren aan het gebouw. Je ziet een grote keuken in van een pannenkoekhuis. Die hebben we er dus helemaal, of tenminste, Wiemer had een groot gedeelte er zelf uithellen. En wij hadden nou de boel sloopt. De tegels op de stenen wien hier zichtbaar nog. Dus we hadden een stukje dooi erin gewoon. De spanten in orde kleuren. Dus we hebben eigenlijk alles aanpakt wat je nou is. En nu hebben we dus die slipkamertjes gecreëerd. Zodat ben hier op een veilige manier sliepen kunnen. We binnen nu ontlijst eindelijk. Het is een drogstuk geweest allemaal om het hier voor elkaar te krijgen. En we hadden wel een bepaalde druk, want de GGD moest mij keuren. En dat moeten we wel krijgen van de krigsdagen, want ja, maar de krigsdagen had iedereen het druk. En de gemeente werkt dan net vaak net met volle getalligheid, dus we zien iets van nou, dan doen we zo snel mogelijk de boel clear. Nou ja, de GGD had mij juist hun zegen doen. Ik ga het noemen krijgen, dus nu kunnen we in principe leven. We hebben hier, ik boeten om, had Wiemer alle hekken van mij plaatst, zodat we hier, we hebben enorm veel boetenruimte voor de band, dus dat die kinderen hier gewoon een heerlijk badje, zodat we net wat naar de les van de waai die naast is. We gaan met Wiemer aanpraten dat we zo nou aan het gebruik maken van het park. Dus daar gaan we zeker ik maar de bandjes op safari. We hebben een hele mooie kiddiebus aangeschaft. Bij zo'n band veilig vervoerd met werken, dus dan kunnen we regelmatig op even zien dat ik lietse beestjes weer geboren binnen, of ik ook bij de kameel en daar even zien. Dus daar hebben we ontzettend volle zin in.